Piet schaamt zich er al een tijdje best wel erg voor en besluit er nu dan toch echt wat aan te gaan doen. Ze kan namelijk helemaal niet zwemmen. Gelukkig hebben ze daar bij Zwembad de Kuil hele goede oplossingen voor. Al vindt ze het toch nog wel een beetje spannend allemaal. Oh, hier is het dan. Ik vind het echt wel een beetje spannend. Dus ik heb wel mijn flamingo mee. Hey! Lijkt al een stuk minder spannend als jij er bent. Oh. Oké, okay. Denk aan Sinterklaas. Oké, okay, Sinterklaas, ik doe dit voor u. Oeh, ik sta. Nee, jongens. Ik ga het echt niet doen. Ik heb hier echt eerst les voor nodig. Hallo. Ga je helpen? Echt waar? Ga je voor de eerste keer zwemmen? Ja, nu? Ik vind het een beetje spannend. Oh, maar dat is helemaal niet erg. Ik ga je echt helpen. Ja? Ja. Oh, ja. Nou wat fijn. Maar zal ik je eens wat leuks laten zien? Ja. Wij hebben altijd voor de eerste les hebben we een hele mooie schatkist. En ik denk, als jij zo meteen gezwommen hebt, dat jij hem helemaal vol wil hebben. Want, gaan we even kijken. Wauw! Kun je medailles verdienen? Kijk, ik heb ze al. A, B, C. En in het paspoort kun je stickers verdienen. Maar dat is leuk! Oh, kijk eens! Als je onder water gaat voor je A, je B en een hele grote voor je C-diploma. Dus dan gaan we zo meteen snel beginnen. Ja. En dan gaan we heel goed oefenen. Ja. Zodat je ook je hele schatkist vol krijgt. Wow, hier gaat het gebeuren, Annette. Hier krijg je zwemles, Piet. Ja, oh, maar dit ziet er mooi uit, zeg. Dit is heel mooi, hè? Als je in het water ingaat, ja, heb je hele mooie lange armen. Je maakt een klein rondje en dan maak je hem weer lang. Ah, dus lang klein, lang. En lang, juist. Oh, dit kan en ik. En dan gaat het goed komen. Dus als ik straks van de pakjesboot val, ja, dan doe ik in het water lang, rondje, lang. Juist, heel goed, Piet. Oh, top. Ik ben een snelle leerling. Vergeet niet in de reacties achter te laten op welke seconde jij het cadeautje hebt gespot die we hebben verstopt in de video. Elke video kiezen we er van alle goede antwoorden eentje uit die een prijs wint.